Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carlein Tukkers en ik leer je alles over bloemschikken. En ik kreeg heel veel de vraag: goh Carlein, wil je een keer weer de halve krans opmaken in herfstkleuren en herfstmaterialen? Dat gaan we vandaag doen, dus heb je er zin in, doe alvast een duimpje omhoog. Te abonneren op dit kanaal is helemaal gratis, dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En wil je het pakket van vandaag graag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je vindt er onder een kopje cursuspakketten. Wees er snel bij, want op is op. En dan zou ik zeggen, laten we gauw gaan beginnen. Vandaag de video een beetje sneller maken, omdat het wel iets bekends is. Dus je kan gewoon lekker snel de video bekijken. Er staan natuurlijk meer video's van de halve krans online, dus je kan hem eventueel ook echt stap voor stap terugkijken. Maar vandaag gaan we het gewoon even lekker snel doen, dus aan de slag. En hoe tof is deze krans dan? Echt prachtig van mooie herfstmaterialen. Je kan hem dus neerleggen op een schaal, elke gewenste schaal wat je leuk vindt. Je kan hem dus ook weer op de pin zetten, dat hebben we vorige keer ook gedaan. En dan kan je hem neerzetten, dus net wat je zelf mooi vindt. Hij zal in het begin een beetje lekken, maar dat gaat al vrij snel af. Dus ja, dan heb je echt een prachtig mooi bloemstuk. Ik zal weer op de pin zetten. Dat is ook echt heel tof. Dan heb je echt een heel tof bloemstuk. Wil je dit nu graag zelf maken? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je vindt er onder een kopje cursuspakketten. Wees snel bij, want op is op. En dan zien jullie mij weer bij een volgende video. Doei!